is heerlijk. Het 3 maand eigenlijk net in de wetterlijn te gaan, maar eindelijk even zwemmen. Het voelt goed. Het wetter is relatief gewoon lekker warm. En we zijn heel lekker om te vitaleren. Het is goed 1 april, Jim maar je weer open. Hoe voelt dat? Ja, fantastisch dat we weer open kunnen en dat we ook eerder open gaan dan normaal. Normaal zijn we 1 mei open, nu 1 april, geen grapje, dat is echt waar. Wij willen de mensen graag in beweging houden. Op de Sport staat daar ook voor als organisatie. En de mensen zijn super blij, want kijk maar achter je, het ziet er geweldig uit. Je bent net bang dat mensen dachten het is 1 april, dus misschien is het een grap? Nee, daar waren we niet zo heel erg bang voor. Vooraf hebben wij via Facebook een nieuwsbrief eruit gedaan. En steeds de mensen op de hoogte gebracht. We hebben met SG-groep en onze collega's hebben we het hier helemaal opgeknapt. Helemaal schoongemaakt en we kunnen nu los. Dus wij zijn blij. En de mensen denk ik ook. We zitten nu op 46 baan. Kijk even 15 minuten wandelen, maar het gaat heerlijk. Heerlijk, ja, echt. Ik ga jij juist graag reserveren. Ik ben juist er al blij en je wordt nog volle blijder. En dit hier is het natuurlijk een beetje eerder open als gewoon, 1 april. Ja, geweldig. Ja, daar ben ik heel blij mee. Ik zeg op Facebook al mensen steeds van nou, het is wel wat duurder, maar ik denk van ja, ik kan wel een maand langer zwemmen, dus prima toch? Ja, die kosten zijn wat hoger, maar goed, als organisatie staan we ervoor om de mensen weer in een beweging te krijgen. Dat ga je hem er wel voor hoor. Dat hebben wij ervoor over. We kunnen wat buiten en dan willen we dat ook graag doen.